Hier zie ik het zo. In deze video speel ik deel 23 van Sonic Frontiers. Ja, ik heb eigenlijk dat er nog van die enemies gaat inspannen. Voor de vault keys. Ja, ik kan dit openmaken, maar ja, er komen die beesten. Ja, ik weet niet of beesten zijn of wezentjes. Ik ga misschien even zeggen wezentjes in ieder geval uit. Maar ja, met hun. Ja, ik weet niet of ze die meetelt bij de rest, maar als ik iets wil upgraden, zeg maar, van een. Van Sonic. Maar ziet hij nog? Ik had het al afgeweerd. Ja. Ik had het al afgeweerd hoor, volgens mij. Ja, snap ik toch nooit. Hey. Want dan ben je blij bij toch iets vroeg ofzo. Ja, laat me zitten. Ik deed het gewoon op tijd hoor, maar oké. Ja, voor mij hebben we deze niet meer nodig, denk ik. Want dit is de laatste kristal. Voor mij heb ik alleen mijn valtkies nodig, want de laatste, dat is de baas. En dan wacht, ik heb wel die dingen nodig voor de eindmissie, voordat ik de baas krijg. Dat was het hem. Twee maanden weer bedoeling maken. Ja, 2D sectie, ik wil niet in 2D sectie. Eigenlijk op hun landen. Oh. Daar begon ik pas net met spinnen. Hij moet de sleutel geven. Of ik zou nog eens een portaal moeten vinden, maar ik zou nog niet waar. Ja, nog ineens.
15 damage. Dit is wat ik moest hebben. Ik ben benieuwd of dit bij die wel gaat doen. Oh, wat gaan we nou doen? Nee, dit is het niet. Nou, laat maar zitten dan. Ik weet niet waar deze naartoe gaat. De verkeerde kant op klaar. Oké, dat is beter. Ik ga met hem praten. Even door met Tils. Were drawn here. Did you figure something out? I'm trying to put the pieces together. The Ancients' technology was built specifically for the Chaos Emeralds and runs on their power. All of the Starfall Island systems, even cyberspace, were in a kind of standby mode without the Emeralds to power them. Once the power supply was restored, though, someone would have had to boot up the systems and get them running. I think I can guess who. Ja, ik heb er nou niet zoveel aan dat ik nou hier ben eigenlijk. Maar ja, ik wist ook niet dat ik een stal zat. En mooi is, dan ben ik dadelijk toch weer vergeten dat hij hier zat. Hoe ik hierboven ben gekomen. Ja, dit even zo, dat vind ik wel veiliger. Aan de mensen heb je toch zo bij elkaar. Nou, weet je dat ook in ieder geval weer.
Het was direct naar boven in ieder geval. Geen sleutel, jammer. Wel level 25, dat is nog geen boost, hè? Nee. Nou, op tijd voordat hij aanviel. Ook nog eens beter, jammer. Echt een sleutel hebben eigenlijk. Zou ik deze gevecht kunnen winnen? Ja, in een goed gezin hoor. Ja, dat is echt een ziek. Ik kan niet verwachten dat ik deze zou hebben hoor, want ik dacht dat hij dan ook zo raar ging doen als bij die andere baas, zeg maar. Die toen hier rondliep. Ik ken ook even niet waar ik voor weer vandaan kwam. Oh ja, ik heb nog niet zoveel aan de kaart. Even kijken hoor, dat is dat level. Ik weet niet waarom de kristal nog staat, want ben ik al geweest. Oh, kan wel hier, dan zegt hij.
Gaan we daar maar naartoe doen. Ja, daar kan ik misschien beter, dan kan ik iets meer in erbij houden. Echt, we hebben niet weten waar we naartoe zou moeten. Ja, dat was sowieso een level of iets. Die kon je niet eens missen, maar oké. Maar het is een beetje apart om te zien, die konden niet missen. Nee, andere kant op. Oké, dat mag niet aan. Ja, dat doe je zelf hoor, want nee, dit ging wel goed. Lekker ook. Ja, dan komt er nog eerder. Ja, dat is voor mij ook al weet, of niet? Hallo? Helemaal werkt weer niet. Helemaal werkt weer niet. Ja, dan weet ik het ook niet. Ja, ik ben al bij jou geweest. Zij is dan weer.
kan er wel even één enemy geven die een sleutel klopt. Ja, maar dit zou ik zo zeggen, ik sta goed. Nou, laat me zitten. Ah, we hebben eerst gedeeld met die brug. Oké, daar had hij erop. Ja, want ik hoorde niet wat hij dropte. Of all the ancient temples I've been in, this one might be the coolest. Ja, was er vreemd van? De level gehad. Oh, ik moet daar een beetje van zeker. Hoe dan? Het enige waar ik op kan is hier. Ah, die pakt ze zo niet, oké. Oh, goed. Ja, nee. Pak je die bijna de sleutel niet? Zo is dat heel goed. Spring. Nice.
mij deed ik hem toen net. Ja, laat me zitten dan. Voor mij deed ik hem toen net hoor, maar laat me zitten. Maar zet je mij nou naar beneden af? Ik keek toch alleen maar naar mijn setting, zetten. Op het moment van naar beneden af te zetten, ik stond erboven. Hou nog even. Nee, dat is wel goed zitten. Dan kijken we terug naar hem. Ah, nooit echt dan. Nee, dat is. Wat moet ik hier eens mee dan? Tuurlijk. Ja, ik heb hem wel eens met aanvallen dan mee. Ah, kijk, gelukkig stond hij zelf op. Oh, ik heb hier online de boost op. Ah, dan met bijna. Ja, zit dat op? De baan was gewoon opeens weg. Wauw. Ja, dat heb ik niet gedacht. De baan was gewoon weg. Ja, dan had ik het niet meer. Ja, het is een vage baas, dus je moet hem denk ik de eerste keer ook killen dan misschien ofzo. Want de zoals je kon zien was de baan opeens weg, dus ja. Dan kun je niet zoveel meer. Ja, in ieder geval, ik vind het goed voor dit deel. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en vergeet niet om te liken en te abonneren.